Oh, wat gaat toch slecht met ons plat, hè? Oh, verschrikkelijk. Er is haast de numst net nog plat kan en vroeger was het volle meer. Dat wil helemaal niet, want van vroeger waren helemaal geen cijfers. Dat wordt niet bijgehaald, maar het was niet voornaam genoeg. Maar laten we ze naar rekening zomaar maken. In 2004 heeft Henk Bloemhof de taaltelling Neder-Saxische gehaald. Alweer 20 jaar terug, een bliksem. Ik word oud. Uit die taaltelling bleek dat in Twente bijvoorbeeld 62% van de lui alle dagen plat kunnen. En er was ook nog een andere categorie van lui die het perfect kon, maar dat gewoon niet toevallig niet alle dagen deden. Omdat ze toevallig werk hadden waarin het niet klook was. Of dat ze toevallig wat jans in gewoon. Maar laten we het bij die 62% doen. In 1943 laten we naar Riesen kijken. Want daar kom ik vandaan. Riesen had in 1943 12.000 inwoners. Er waren altijd de mensen dat in die tijd iedereen de Riesens deed. Maar wie vergeet dat er ook een burgemeester was die geen Riesens kon. Een pastoor, wie hebt domies en wie hebt schoolmeesters en juffen. En allemaal volk wat eigenlijk van boeren Riesen kwam en geen Riesens hadden geleerd. Maar laten we zeggen, 94% van die 12.000 inwoners wat Riesens deed. Dat is 11.400 lui wat Riesens kon. Vandaar, na 2004, heeft Riesen 28.000 inwoners. Neem daar 62% van en dan kom je aan 17.000 lui wat plat keurt. Dat is 6.000 meer als in 1943. Dus hoezo is het slecht? In absolute aantallen heeft er nog nooit zo groot vuren staan. Dus gewoon vandaag en zorg dat je erbij komt.